Intro, het was Vlaams en weer bij hun stuk, of een entree. Yo, als een stuk welkom, het is Plexplint, een nieuwe vlog en van eens weer in het West-Vlaams. Dan is er nu een filmpje met mijn GoPro dat ik hier nog heb. Oh ja, dat moet nog een keer gebeuren. Nee, hij heeft wel al gelezen. Goed nieuws, er is nog een filmpje met een DAX. Slecht nieuws, wel slecht, misschien minder nieuws, dat laten we een eigen keuze. Ik ga in een DAX wegdoen. Ik ga direct doen wat er in de plek komt, dat is dik in orde. Maar kijk ze, ga ik nu naar de garage, ga ik in mijn DAX 2, één ga ik de rondbaan en al, want het is effectief al het laatste filmpje met mijn DAX. Het is geen kluitje of zo, het is het laatste filmpje met mijn DAX. Hallo, tot in de garage, gasten. Eerste gasten, ik ken dat maar nog, Jackie. Het is dus de laatste keer dat je er hem gaat zien. Kijk, hier zijn nog zijn sarzenbuizen erop, met een helm erop van eens, mijn aanschoen. Lekker van je wet, een hele luchtheid ook. De lettertjes op de baan. Maar vindt dat. Kijk, daar zijn schoenen, neffers meneer Daarte. En wat je daar ziet, is hun nog een Daarte. En jawel gasten, de 30 is dus ook van ik. Er gaat daar zeker ook nog filmpjes van komen, maar ja, dat is voor in het volgende filmpje, want nu is het afscheid van de DAX. We gaan hier een keer springen zetten, we zijn gaan rien. Maar ja, natuurlijk, afscheid doen we niet zonder die sardes, dus ik kan goed laten pruttelen. Nee, allee, tot in draaien gasten. Eerst en vooral wil ik ook nog mededelen, er is niks mis met een DAX, hij is niet kapot. Ik weet wel, het is een whole injectie. Je zei er allemaal, bouwt dat om naar carburateur. En al die tijd dat ik daarmee gereden heb ik dat eigenlijk nooit in mijn serie mee gehad. Dus ja, eigenlijk kan ik echt wel hun puur wegdoen, omdat ik nu nog een 30 ik had daar, maar ik ga ook met plezier uithalen. Ik ga dat ook lichtjes verbouwen. Goed, zwart. Meer erover in volgende video's. Maar dus er is helaas niks mis met Elden in de DAX. We gaan dat overkomen. We staan nog redelijk kleine kilometers. Ook is het een 2400 en een klein kilometers. Dat is al dik vet in orde. En nu gaan we wel echt gaan rijden, ja.
kant zetten, we gaan dat hier nog even filmen, hè. Met een schoon muziekje erbij, van lastig. Moet hier kijken. Oh. Hun weg mijn dakske. Amai, we worden hier verder de teen van onder de stad gereden. Amai, komt dat hier nu nog een keer tegen, zeg. Kijk hier, een squaresaarsbusje. Ah. Koekoek. Ja, ergens niet. Gaat dat nog een keer met plezier doen in mijn harten? Want weet je er ook, ja, als je mijn filmpjes bekijkt, kijk daar eigenlijk helemaal zelf en boven in dat brommerke, ja. Die saarsbus dat zelf onderuit in de kickstamper, die stickers erop. Die oude stickers erop van eens, dat achterluchtje, dat voorluchtje. Die pinkers in het zwart, ja, gewoon met zo'n ding, die baan, hé. Weet je er ook, die lettertjes kleuren, dat was heel werk, hé. Nu goed, kijk, we gaan er nog een keer ritje doen, natuurlijk. Het zou hem ook wel weer enorm tegen met weer. Zoveel wind, hé. Ik zit hier heel, maar vind dat, ik heb hier tegen de wind, hé. Oh jongens, toch hier eigenlijk. We zitten hier weer in België, hè. Corona en nu, daar zitten we met een oorlog. Man. Hallo, nog zeer een klein toertje heen, hé.
effectief het laatste ritje voor op de YouTube met een DAX. Ik hoop dat je er enorm van genoten hebt. Ik heb er ook zelf van genoten, ja, juist een beetje jammer van de vele wind. Ik had het nog moeten bekijken op de computer, ja, daarmee oren er eigenlijk juist niet meer dol van. Maar goed, zoals testgebaar die taal, die gasten. Wat ik ook nog zeggen is dat ik hoop dat in een DAX een goede nieuwe eigenaar heeft. En ik wil ook een stuk veel succes wensen aan de toekomstige eigenaren. Of eigenaressen, ja, wie weet. Ja, dat is hier dus. Ja, kijk, echt, het doet me wel aan het worden. Nu met een DAX-vriend, geen DAX-video's nu meer aan de ene kant, ja. Maar aan de andere kant, moeten we er niet ontabonneren, of hoe noem je dat hier? Want er komt veel, ja, goede filmpjes met een 30. Ik ga eerst een keer filmen dat een heel anders origineel staat. Toen kan ik een filmen meestal aan het verbogen ben. Ik had wel eens ook in een camera erin hangen, een beetje hangarien en zo. Ja, dat is een snolgeestige ding, Dus ja, bij deze, aan elk mooi verhaaltje komt een einde. Dat was het DAX gebeuren. Ik ga kijken voor hier een mappen te maken op YouTube, naar oude DAX filmpjes. En hier, kijk, kan bekijken, dat is een krommel achter elkaar kan bekijken. Misschien dat ik ooit wel nog een complicatie maak met al de beste momenten van met een DAX. Ja, chance, dit een DAX, ik heb hier tegen de muur geplooid, maar ja, ik weet niet of je weet, met mijn vorige DAX, ja, boem patat tegen de muur dan. Nu ja, goed wat. Tot de volgende vlog en het zal niet met een DAX niet samen met Nederland zijn. Tot in draaien gasten. En ja, het is top, maar ik kan er nog zien en Nederland. Salut!